Goeiedag, mijn naam is Henry Bell en ik ben van de afdeling Troosto, een afdeling die jammer genoeg geen leden heeft nu, maar we moeten kijken misschien als de tijden verbeteren, dat het ook in dat opzicht beter zal gaan met Troosto, dat mensen zich zullen aanmelden bij de afdeling Troosto. Oké, er is gevraagd dat ik iets vertel naar aanleiding van mijn passie, iets zeg vanuit mijn Troosto-achtergrond. En ik heb geweten om het zo te doen dat ik vanuit Troosto, het begrip Troosto, dat ik een gedichtje gemaakt heb. En dat gaat zo. Troosto nawang fanodu sanite las wan lobi wang. Wan grandpa, wan grandma, di sribi. Abe siki hebi ne oru dei, dan dalipiu ne dasari. Troosto, ik heb van nodig voor je trouwens voor nood nomi ding. Als je boos aan mij zegt, voor je trouwens voor nood nomi ding. Ik kan je troosto ding, voor soort ding, voor chari, de libi, zo aanvasie, dat ding kan zorgen dat problemen nomi ding. De moest kindje de libi, zo goed. Maar zo'n ding, die moest draaien op paraboto, is meteen, because dat die moro betere, ligt daar nooit door okba, dat je moet zoeken dresi ging. Teme patera pisdisi, teme lesa pisdisi, dat kan praxeri a situatie zouden nou na COVID-19. Dan kriboy pisi, dat na troost toe. Taka defa nodu fu kan jifuka wan presi te ai moron. Akande fuka fu eserde, ma sotu fu ondro yaripsa. Dan te sa de nyung nanga de ouro fuka, do sa verstaan taki uno satan luku na baka. Mataki ai sapiro po luku na fesi bikasi troosto e lero fu verstaan is de fu sofasi libi gwego tamara tatamara nyong free. Het is zo vaak.